Daaronder zitten tik tik en tink om die hond. Dat is die hond, oh, dat zie je net haast. Wij roepen als meesken erwtensoep. En er zitten al je ingrediënten in en dat maakt het één compact geheel. Maar een hond die roept net dat ene compacte deel, maar die roept elk element, elke geurmolecuul afzonderlijk van elkaar. Ik wil eigenlijk meesken trainen, particulier bedrijven, als ze een hond op geur zetten willen, en wil ik daarin helpen. De basis is ik dan hier en voor de rest ben ik toch heel Nederland op industrieterrein, overal ben ik te vinden. En dan ga ik trainen met de hond. Nog een keer, let goed op. En wat voor meesken doen er mooi aan deze cursussen? Ja, er zijn ook particulieren, meesken die wat verderop willen, meesken die serieus yield verdienen willen met een hond. Instructeurs die dat echt les jouwen, die komen hier ook wel eens om hier te trainen. Dat is van alles wat. Ja. En wat zie je er nou in dat laadje? Nou, in het laadje zit een watje. Dit watje zit in een geurzak. Dit is meth, dus een drugssoort. Het is geen echte drugs, maar het is een synthetische drugs. Het is chemisch. En daar zit een stofje in, wat ook in de meth, in de boetenwereld, zeg maar, in de echte drugs voorkomt. Nou, ik ben begonnen als kraammachinist. Uiteindelijk ben ik politieman geworden in 1890. Jarenlang bij de politie werken. Ja, dat die ik eigenlijk voor dat ik hiermee begon. Ja, ongeveer het zien niet verliezen. Ik ben een soort aan het sporten. Ja, toen kreeg ik bloed en vocht bij de hersenvliezen. En zodanig dat ik overal van de elfhoes, zeg maar. Hè. Dus ja, de situatie weer op een gegeven moment zo, dat is toch naar ik MS hier. En later toch dat ik lekkend hersenvocht hier. Hè. Ik had heel lang in Greensline in het ziekenhuis. En dat zag er dan net zo mooi uit, hè, dat ik mogelijk net al te lang meer hier. En ik had gaten in de holle, had ze gaten aan boord. Als ze mooi drains, had ze alles er bij kregen. En ben ik langzaam weer de oren worden. Hoe belangrijk had die wending in je leven nu uiteindelijk best? Nou ja, het had me tot nighting gezet van, goh, ja, ik wil dingen ja, wat ik leuk vind. En eigenlijk ja, ten dienste van mezelf. Hè. Dit is mijn eigen trots, dit is mijn passie, hier loopt mijn hart. En dit wil ik wel. Yes, goed zo meisje. Dat was mooi ding. Nou, ik ga maar mooi bij de deur staan. Bak nummer 4. Keurig. Maar wat voor gevoel je altijd? Is dat omschreeuwen? Ja, ik had wel een speuren geweest, dan stik ik als grote man. Stik mijn train in de eigen van, hey, ik kan mijn doel hellen. Als ik de hond ziekje liet, nooit bepaald middelen. Ja, dan liet ik wel eens een traantje van geluk. Zo mooi vind ik dat. Dat helpt me een kick. Ja. Ik werk nog 3 dagen in de week bij de politie. Kijk, geen hekel aan het werk, echt nog mooi werk. Ik ben weekagent, doe ik me alle trots. Nog 1 keer. En je loopt mijn hart.